En hij heeft geen telefoon. Van hem persoonlijk. Ja, hij hebt hem. Hij hebt hem. Hij staat onder Richie. Net zoals Nolan, Chris. Richie en Nolan in je phone. Ja. Bro, dat is goud waard. Nolan heeft niet eens een telefoon, normale telefoon. Nee, hij heeft Voor jullie normale mortals. Hij heeft zo'n eentje die zo... Nee, hij moet je developen. En dan moet iemand erin pluggen en dan word je gebeld. Nee, maar hij heeft legit geen telefoon, hè? Oh, echt? Ik mag geen fout doen, hij heeft geen telefoon. Oh, echt? Ja, ik zag nu heel veel Nolan-dingen komen langs. Bro, I call it cap. Ja, of course. Hij zegt, hij weet niet eens hoe dat ding werkt. I call it cap. Hij heeft Je zo'n moet ding alleen als- opnemen. Hoe bedoel je, je weet niet hoe het werkt? Je hebt groen en rood. Hij heeft echt zo'n klassieker, zeg maar. Luister, ja, oké. Nokia. Hij heeft geen smart. Nokia Hij ziet er 3310. super modern uit. He knows his shit als het om films gaat. Yeah. Wat Shut was the die front ene door, film man. waar hij terug in de tijd ging en Nee, shit? maar bro, dit En is... hij Shut your heeft geen tenant film. ass In front the end, door. bro. En hij heeft geen telefoon. Bro, You dit can is... explain time travel, but you cannot work with a cell phone.